Op industrieterrein Betterwerd in Dokkum iepent een nieuwe padellocatie. In een grote loods binnen 6 banen maken. Een groep van 5 jongens kwam op het idee om de padelbaan in de loods te plaatsen. Een boetenbaan wie er al, das is een binnenbaan wel handig. Ja, in Nederland regent het toch veel en je ziet dat padel heel bekend wordt in Nederland en dat er heel veel mensen ermee beginnen te spelen. En ja, een geweldig initiatief van die jongens om hier van zo'n mooie loods een padelcentrum te maken. Leefhavers kunnen haast niet de loods te plak voor een potje padel, maar hij kan de toernooien organiseren worden. Het is natuurlijk een geweldige loods, als je om je heen kijkt ook. En daar passen precies die banen in. En met een goede afmetingen. Voor de KNLTB is dat ook een mooi vereiste. Dus je kunt ook hele mooie toernooien organiseren. Ja, en die ruimte was er. En vandaar dat ze 5 hele mooie dubbelbanen hebben gemaakt. En 1 enkelbaan. En dat je niet lang hoeft te wachten. Dat is natuurlijk uniek. Peter, wie van al tennisleraar, das is padel net hetzelfde. Het verschil tussen padel en tennis is dat je het balletje komt weer terug. Dus je krijgt meerdere kansen. Het veld is kleiner en je kunt het raam gebruiken om terug te slaan. Dus je hebt een tweede kans. Dus ja, padel is een iets makkelijker sport om mee te beginnen. Ja, en het is natuurlijk het is een spelletje waar je goed met de reactie om moet gaan en reageren. En dat maakt het denk ik uniek.